Intro, en het was Vlaams zijn we weer bij hun stuk, of een entree. Yo gasten, we zijn er weer en je hebt alweer zien staan in de beschrijvingen, maar ik heb hier een heel zot gedacht en kijk de carrière zijn gasten. Ik weet niet of je er uit zou kunnen zien, als dat spel hier kan wel scherp stellen. Hopla. 24, maar liefst 24 zitteneiers heb ik hier gekocht en ja, het zit erover als een speelgoedje en nee, ja, ik ken het al nog van vroeger, kijk ze. En hier in het telo, ja, ik kan heel die chocolade kunnen eten, nee. En ik was in stoel, ik ga die eiers unboxen. Ik heb dat moeten heel goed inplakken in de winkel gasten, want ik stond er daar en hier en daar was er een met een roze top van prinsessen. Ik zei, we gaan prinsessen maken van Arne. Ja, zie je hier al zitten, prinsessen Arne. Kijk, hier zit mijn kommen. Met de vulbak ga ik hier ook neffers mee zetten. Ah ja, voor al die dingetjes, al die papiertjes. En wat er aan bij hen zijn? Hey, nummer 1. En tel maar mee, gasten. Nou ja, we zitten hier een beetje lekker in dingen. En Dora. Hoeveel eitjes zien jullie? Ja, niet als op, hè. Nee, hou. Daarmee lopen ze er al direct allemaal weg, hè. Hupla. Deel 1. En... Oei, dat breekt nog niet te houden. Nog iets wat. Ja, ik ging eens niet al eten, maar ik kan het toch hier eten, ja. Waar is dit? Waar is dit? Hoppa. Wat gaat er hier zetten? Dat papiertje mag weg. We krijgen hier een olifant, gasten. We moeten dat nog zelf in elkaar steken ook. Aha, gasten. We hebben eventjes moeten zo, maar het is gelukt, hè. De olifant zit ver in elkaar. En hopla, hey, kijk er hier zijn gasten. Een olifantje. Ah ja, we gaan dat hier zetten, nee. Dat papiertje mag weg. Die hier zal ik ook aan de kant doen. Hey, nummer 2. Hopla, papier in de vulbak. Hopla, hey kapot. Ha. We gaan er soepline maken, gasten. Oei, soepline, discipline. Maar ja, dat kan nu toch niet zijn. Allee gasten, het is weer een olifant. Allee, maar wel een beetje een andere. Allee. Ah, nee, zo moet ik ook maar water spijten. Nou kijk ze, wij hebben er al 2 olifanten, nee. Amai, maak dat mee. Als dat hier al olifanten, ook kan nog een stukje eten. Merci dat je het trakteert, gasten. Kijk, moet je er allemaal maar een stukje pakken, meest in de vlog. Ah ja, dat is goed chocola, hè. Hopla. Al die eerst zal ik weer toe doen. Hopla. Amai met een frak, als dat hier al olifanten gaan zijn. Bah, dat is hier een andere kleur van, hé, kijk. Mooi. Nee, dit is weer een olifant. Nee. Pijzen dat het een minion is. Maar vind, hier zit er veel bril in voor te verharen, hè. Hupla gasten, hier is weer bij ons een minion. Moet hier kijken. Ah ja, goed idee, ik ga hem bij de collectie van olifanten zetten. Voilà ze, hupla. Maar ook in de vulbak. Hey, nummer 4. Ja, ik was zo'n tel kwijt. Oei, die breekt er al open in mijn naam. Hupla. Ah, het is weer een bleek eiken. Maar vind dan, en mijn kom gaat hier nog te klein geraken. Tja, wat heb ik weer gepijst. Hoe kun dat hier, gasten? Dat is wat speciaals, hier. Hola, dat is wat speciaals. Een limited edition. Ik zie het over de eerste keer. Weer een handleidingen. Wat moet dat hier worden? Oei, allemaal draaien jaren. Ja, gasten, dat is hier wat raar. Kijk, je moet hier een plaketje zetten. Moet dat dan omver schieten. En dan hiermee moet je lekker een cirkeltje inleggen. En toen al zo, wacht hé. Kijk, moet daar een cirkeltje inleggen en toen daarmee schieten. Dat vind ik echt maar brio, hè. Sorry dat ik zeg, maar nee, dat is niet voor ik. Aan de kant dan mee. Ik heb al voor een kaart nog weer echt voor in elkaar te steken. Hey, nummer 5. Allee, hup, en de vulbak. Thee in de skalen. Hier zit, hupla. Oh, een auto. Gasten, dat is een tand voor mij, hier.
Hup, dat hele hier ook aan de kant. Het is een auto, gasten. Ik zie het al direct. Hup, dat ook aan de kant. Een groen. Een minuutje, ik ga hem met elkaar steken, nee? En hupla, die zit toch in elkaar, we gasten. Kijk, ja, een auto hier en dan zo zo eentje die carine, ja. Ga je het wel zien hier, ze. Hupla, oei, oei, oei. Vertel ze. Moest hij onder de tafel kruipen. Ik ga hem ook bij de collectie zetten. De olifant kan nog niet met een auto. Hey, nummer 6. Hoi. Hup. Hup. We gaan het weer open doen, ze. Maar vind toch, hier zit er van alles en nog wat in met Van Briel, gasten. Kijk. Allemaal kartjes. Ik ga hier nu weer uitkrijgen. Oei, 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 oei. Ja, gasten, ik heb het al gevonden. Kijk, dat is hier zitten wat. Je moet daarmee draaien, je moet er een kaartje pakken. Dat is een soort van memory. Ik ga dat hier niet helemaal uit elkaar halen. Oh ja, wat verdikt dat. Hier ze, hup. Nog een ei open doen. Ik ga er chocomousse mee moeten maken. Oh, oh, dat is gevaarlijk, was. Er zit dan krokodil in. Wah! Hupla. Potje open. Heel ei weer toe. Die heel ei is daar. Dat in de vulbak. De handleidingen erbij. Amai, ik zie het toch, gasten. Dat is echt wel wat raars, hè. Kijk, ik weet niet of je dat al kan zien. Het zit hier al zo'n ding in en je kunt daarmee knippen. Dat is voor symbooltjes en je blad te doen. Ik zie dat als een krokodil voor bij de olifant. Hier zijn, hupla. En dan zou ik hier een heel dierentunnel leggen, nee? Ah ja. Oh. Hup. Dat ding hierin. Dat de andere open. Hola, dat is hier een roze beestje. Wat aan menu krijgen. Amai gasten, dat is hier een kieten. En als je dat in de lucht moet, zou dat moeten draaien, maar dat marcheert niet, hè. Een kieten voor bij een olifant en bij de krokodillen. Hupla. Hey, ik ga je recht nog kunnen zo beginnen. Hey, nummer 7. Wat vindt dat? Dat is er goed, hè? Olé. Wacht. Oh, die chocola hier, ik zou dat al moeten eten, maar vindt dat? Dat is wel gevaarlijk, zo weer. Ah, ik zie het al. Het is weer een minion, gasten. Jawel, gasten. Die is hier ook gereden, hè. En hopla. En dan zo hebben we 2 minions. Hey, nummer 8. Hups. Hoi. Oei, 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 oei. Wat uit hier is het? En toch maar roos. Oei, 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 oei. Wat gaan we nu weer krijgen? Dat is hier ook geen saus. Dat is een strusveulen. Een weevaar, of hoe noemt dat hier? Ja, hoe zat een roze veulen heb je in een poeder, gasten? Waar? Allee, hoe noemt dat nu weer? Goed, wat tot er niet toe. Hupla, hey, nummer 9. We raken dat. Dan gaan nu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Godverdomme. We zitten aan 1 nummer 11, gasten. Hè? We hebben er wel een paar oversliens eerst. En hup. En dan komen we ermee. Oh, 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 oh. Ja, ja, gasten. Kijk, dat is godverdomme monster truck. Hey, chic spel zullen. Hupla, bij de collectie. Hey, nummer 11. Oeh, dat was het ook 11. We zijn heel taal kwijt, gasten. Dat is 1 nummer 12, het is juist, we zitten aan het melden, nee. Ja, ik wil nooit een hele start naar wiskunde. En hupla. Kom ik er eventjes in de dag te geven, kijk die komen. Dat zit hier al goed vol, hé. Amai. Kom we eten, zullen? Hupla, gasten, het is weer een minion. Hey, kijk nu al 3 minions. Dan ga je er goed in met de minions. Hey, nummer 13. Hola, dat is gebarsten, we gasten. Hopla. Olé. Wat gaat er hierin zitten? Oei, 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 het is zoveel dit me. Een auto. We gaan weer in elkaar steken, hè. Hey, dat is een shitauto, hè, gasten. Kijk. Hier spuugt vlam en ze draaien rond ook, hè. Hupla, ook bij de collectie.
Die olifant en die krokodil kan je op verdikken met auto's en al. En nummer 14. Olé, hups, papier in de vulbak. We zetten al in de routine, we gasten. Hier zijn we, ik ga het dat weer eens in. Het is wat roeit. Maar ja, ik zie het wel gasten, het is identiek hetzelfde speelgoedje like dat vest, dat ik dat niet chic vond. Ik ga het hier gewoon aan de kant leggen, ah ja. Ik vind het niet chic, ik ga het ook niet in elkaar steken, niet doen. Oh ja, hier zijn 1 nummer. Zoveel. Abla. En het heel ding knopen. Ja. Wij weer onszelfs te gasten. Weer ons uit een minion. Maar mensen nog lik. Het spel gaat beginnen bij wat je nu iedere keer hetzelfde krijgen. Ah ja, kijk, die minion met die draken. Ja, herkent hem wel, niet? Ah ja, kijk, ga ik het doen. Hier zijn. Deze. Wij hebben nog een keer. Hier zijn. Dan moet 1 nummer. Ik weet het nog zo niet. Zin. Hopla, dat is open. Oh, dat is wat we nog niet in wassen. Oh la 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 la, wat uit dat nu weer eens in. Het is toch voor mijn water te spelen. Kijk. Moet dat. Oei oei oei, patat, die leggen met elkaar. Het is niet moeilijk voor elkaar te steken. Je moet dat lekker water in steken. En dat we ronddraaien, dat vliegt. Toen heb je kaartjes die daarbij zitten. En die kaartjes krijgen toen een kleur. Oh ja. Ah, wat nee, zitten nu eigenlijk? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. En nummer 17. Wist je het hier nog? Kijk ze. Nog 8 eiers te gaan. Hopla. Vind toch. En die schalen is vol weer. Ah, het is een minion. Ah, hot, nog een keurig. Wijn hem al. Gasten, wijn de minion hier al, hé. Kijk. Het is dezelfde in deze. Kijk. Ah ja, precies dezelfde meer. Oei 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 oei. Mijn speelgoedjes beginnen hier om te volgen, hè. Hopla, het volgende ei. En ik hoop nou niet zelfs zijn, hè. Non de vernulliglijk. Ja, het is weer een minion. Maar wij hebben nog niet. Kijk ik er hier zijn gasten. Het is nog een speciaal, hè. Moet ooit kijken, hè. Zuipen. Je kan een beetje ronddraaien. Het is wat een minion, hè. En wij hebben nog niet, dus ik ben content. Hopla. We beginnen af te tellen, gasten. Dat is hier het... Hou, aan die ook is nog 5 eiers. Het is een minion. We doen daar niet raar van, zeg ik. Het is een minion en kijk hem nog niet. En we hebben een minion die kan rien. Hoi zijn, dit is gewoon. Hup, en de vulbak, maar moordelijk. Ah, hier is de gasten. Waar is het dit? Oh, dat is toch speciaal, het zit alleen een kieten in. Oh, het is een beetje voor te schelden, kijk. Het is een kieten en hier met zijn haar moet je hem toen in het water doppen over die praantjes en toen kan je schelden. Ja, maar je niet bij gaan schelden, nee. Dat is verdikt en dat kleurangel waar aan mijn vingers en al. Hup, de vulbak binnen. Het is nog een kieten voor bij de zo te zetten zijn. Hopla. Papiertje in de vulbak. Chocola in de pot. De pot is eigenlijk al aan het overlopen, maar goed wat. Dat hebben we ook nog niet. Kijk, kan het direct aan het kleur zijn. Oei oei, een kameel. Maar vind toch, we zitten in het thema dieren, hè. Het is een kameel dan de Jari. Ja, het is een giraffe, kijk. Maar krijgen ze een poot er niet in. Maar ja, het is een giraffe zonder poten voor in de zo te zetten. Haha ja. Nog 3 eiers te gaan en we zijn er weer, gasten. Spannend, hè? We gaan er in die laatste 3 eiers zitten. Het was wat alleen, of gaat er hier kijken wat heel speciaal zijn. Hopla. Het is wat we nog niet in, maar het is wel weer een beest. Ik zie het al direct. Ha, maar hier kijk kijken. Het is niet zomaar een beest, gasten. Het is een dino. Ja, vertel, we zitten hier nog met dinosaurussen en de familie ook.
Ja, kijk, daar staat er ook nog bij een plaatje. Zoals heet een fossiele. Chique helemaal. We zijn aangekomen aan het voorlaatste ei. Houd je er vast, hé? Oei, hupla, net te veel bak. Moordelijk. Hupla. Dat ei open. Die chocola hierin. Mijn handen een keer afkussen. Wat verdikt dat. Ah ja, kus ik ook mijn handen af van mijn broek, hé. Het is ook weer wat we nog niet in. Ben zeker. Godverdikke, ik herken dat beest wel. Die met zo'n lange neuzen uit een of andere Disney film. Maar kan dus in de naam niet direct zeggen, hè? Ah, het is ook van de Minions. Ah ja, van Eigenst. Die met zo'n lange neuzen, ja ja. Oh ja. Tadaa! Ah ja, dat is die met zo'n lange neuzen, gasten. Hupla. Die mag ook in de zooi platen. En kijk de keer hier, zeg. We zijn aangekomen aan het laatste eitje. We gaan het er hier in zetten. Echt waar, ik zweer het, dat is moeilijker al die dingen naar elkaar steken wat je peest. Echt waarheid. Je ziet er nu misschien een filmpje van maximum 20 minuten. Of een beetje langer ook, ik ga het nog moeten zien. Ik zit er al 2 uur aan de stek verder bezig met beestjes in elkaar steken. He. Ja, en het laatste kan dan nooit moeite doen om het in elkaar te steken, want ik zie het alweer. Kijk. Ah ja, het is een tracteur hier, kijk, het is dat auto hier. Kijk. Het is dat auto hier. Goed, kijk. Ja, ik ga dat hier een keer tonen met een bril dat hier allemaal is nu. Kijk, hier zijn al die dingetjes. Hier zijn al die chocola. Een leeg blistertje. En al die speelgoedjes. Maar moordelijk, dat... We gaan me genieten, hè. Allee, tot een huiskraas. Ja, als geen corona is, ging je er allemaal tracteren op een eitje. Maar ja, wat kloos dat zeggen, het is corona. Allee, Stefan, bedankt voor het kijken. Vergeet zeer niet te abonneren en te liken en heel tralala. En tot een huiskraas, hè. Joe!